Minderwaardig. Je minderwaardig voelen is als een holle energie. Je voelt je ineenkrimpen op je borst en het verkleint je ten opzichte van anderen. Bij je minderwaardig voelen is er altijd een ander in het spel. Het spel van de dualiteit. Jij bent meer waard dan ik. Het gevoel dat de ander meer waard is, is een projectie. En projecties zijn niet erg. Het is een teken van creatiekracht. Het zou mooi zijn als die creatie in overeenstemming is met je ware zelf. Zolang jij je minder waardig voelt, moet er ook een meerwaarde aangetrokken of gecreëerd worden. Dat is een natuurwet, die van balans en evenwicht. Het is het spel van licht en schaduw. Gelijkspel heb je met gelijkwaardige tegenspelers. Maar nu creëer je een meerwaardige speler tegen jouw minderwaardigheid. En dan ga je ook nog die tegenspeler de schuld geven van zijn meerwaardigheid. Het gevoel van minderwaardigheid is gebaseerd op oude overtuigingen die geneutraliseerd willen worden. Waarover voel jij je minderwaardig? Kun je voelen wat jij aan waarde uitbesteedt aan de ander? Iemand die beter is, slimmer, knapper, rijker of sterker is? Het lijkt of de ander meer vermogen heeft, meer energie. Maar wat er in werkelijkheid gebeurt is dat de energie jouw overtuiging volgt. Het moment dat jij kunt zien dat jullie gelijkwaardig zijn, verandert ook de energie. Je bent misschien wat anders gevormd, anders ontwikkeld, maar als mens zeker niet minder waardig aan een ander. Het is een deel van jezelf dat jouw aandacht vraagt. Waar heb jij je identiteit aan opgehangen? Aan je uiterlijk, je intelligentie? Of aan bepaalde vaardigheden. Op het moment dat je jouw waarde uitbesteedt aan iets buiten jezelf, wordt het ook jouw zwakke schakel. Je minderwaardig voelen is als wat je naar buiten hebt geprojecteerd en wat weer naar binnen wil komen. In je eigen waarde.